Miljoen, het is donderdag 14 november, de dag dat de PvdA feest viert naar de goede verkiezingsuitslag. De Partij voor de Arbeid gaat van 11 naar 12 zetels. Het is ook de dag dat de opkomst bij de verkiezings historisch leeg blijkt te wezen. En het is de dag dat deze tweet net verstuurd is. Goeien en welkom bij deze speciale verkiezingseditie van Bient. Een extreem lege opkomst. Nog meer bleun, safvolle kiezers van de gemeente thuis. En maar de PvdA en de FNP als grote winnaars en de VVD als de grote verliezer zullen we nou vooruit. En dan doch ik onder mijn oren mijn politiek verslagjouwer Andries Bakker. Ja, Andries, alle uitkomsten binnen nou bekend. Wat is voor jou nou het meest opvallend? Ja, dat de PvdA dus net verliest, toch dat ze in de regering zit en afstaat voor de crisis en de bezuinigings. Maar juist winnen, liek als in Ljouwert en ik in de Frieske Marren krijg er een zit bij. Dat is opvallend. Dat kan komen toch een hele goede campagne. Hè? Diederik Samsom als in Rozen. Die langs het Dwarrenwest heeft dat het geholpen. En wie heel zichtbaar al. Mijn boorman Henk Dijnem, Henk werkt. Het natuurlijk wel onsprutsen. En ik denk dat spelen het dat PvdA geen concurrentie hier van een alternatief links. SP, die net mooi in Friesland, dat die misschien oors wel stemmen lutst. En VVD heeft er wel les van. Hè? Ik denk dat een heel soort liberale stemmers toch uiteindelijk kiezen, net meer voor de VVD, maar voor D66. Ja, want een van de gemeenten dat D66 goed scoort heeft, dat is de gemeente Ljouwert. Ljouwert krijgt er toch de werindeling met Waasterhim 12.000 inwoners bij en passeert er maar de 100.000 grens. In oppervlakte wordt Ljouwert een keer zo grut. De ambities binnen grut, maar er moet tegelijk 10 miljoen bezuinigen worden. Pienepunt is de hege werkleerziet. Hoe die om te pakken? Misschien toch een nieuw Cambuurstadion te stiepjen, een megaproject van 25 miljoen. Ondernemers moeten erin springen, maar het is ook de vraag hoeveel meerskipschild erin stutsen worden mat. En ken je als culturele haatstad wel via de bezuinigje op cultuur? En slag het Ljouwert de nije dwarpen oor na te bieden? Of snij je die onder in het stedse geweld? De PvdA zal daarbij met tolenvriet zitten zonder mis de koers uitzetten willen. Wij stien toch het CDA dat verrassend 6 zitten krijgen. D66, dat de zitten verdubbelen zich naar fjouwer, zal met Paul GroenLinks, NLP en VVD strijden matten voor mogelijke deelname aan het Ljouwerter College. Ja, en aan tafel Henk Dijnem, listloeker van nog altijd de grootste partij in Ljouwert, de PvdA. En Hilde Tjedema, listloeker van de grote winnaar D66. Want D66 verdubbelt het tal zitten van 2 naar 4. Van harte welkom allebei. Ja, Dijnem, om jou uit te zetten. Ik zeg juist Joen beelden van jou en van de morgen weer al Jonassend op de schouders. Ik denk dat het vooral wie omdat je hem net zozeer dat je woen hebt, maar meer omdat je misschien net verlen hebt. Ja, we gingen een uitslag boven alle verwachtings. We gingen zelf ik rekening houden met verlies. Hè. Dat zijn ik de landelijke trends. Daar ben je een beetje benauwd voor. Ja, als die landelijke trend omzet naar het aantal zitmachinerieën, gingen we op 8 komen moeten. Nou ja, zo pessimistisch weer we net, maar niet gaan het zien. Daar gingen we wel rekening mee houden. Ja, weet je hem trouwens echt heel goed gebruik van maken, hè, is het Cambuurstadion. Hè? Want ik zeg nog een tweet voorbij komen van Cambuur-vastzitter Ipe Smit. En die zei van, als u Cambuur een warm hart toedraagt, kijk dan even goed welke partijen hiervoor staan. Nou, de PvdA heeft ook een beetje het Cambuurstadion, het nieuwe stadion omarmd. Dat heeft hem heel goed en toegediend. Nou ja, dat ben een van de verkiezingsitems, maar er zijn meer partijen hè, die het op zich voor Cambuur binnen. Maar je wint de eerste. Ja, wij winnen de eerste die het mooi kwamen. En ja, ik weet net in hoeverre dat bijdroegen heeft aan de uitslag. Ik denk dat het vooral de opgaande dynamiek in de stad is van de ouderen 4 hier. Hè. Er is vreselijk veel geïnvesteerd. Er is een sfeer ontstaan in de stad. Het gaat goed met Ljouwert. Ja, en dat de kiezers denk ik beleend. Ja, ik wil even naar Hilde Tjedema van de D66. Je verdubbel je dus van 2 naar 4 zitten. Dus alleen nog maar Hosanna denk ik hè, in Huizen Tjedema. Nou, dat klopt. Wij hebben hoopt op verdubbeling. Wij werken voor verdubbeling en hebben het te krijgen. Dus dat is... Ja, het is geweldig. Ja, want in het college zitten nu PvdA, CDA en Paul GroenLinks. Ik neem aan dat je hem echt graag in de coalitie zit te wollen. En in hoeverre kun je hem eerst gaan stellen? Nou ja, ik vind dat de kiezer het een duidelijk signaal joent. Een grotere rol voor D66 in Ljouwert.
En misschien ik van, ja, dat was toch ik, hoe moet ik dat goed zeggen? De winnende partijen, die zoen ik gewoon goed schenken of ze tot samenwerking komen kunnen. Daar geven we voor. Ja, wat willen je? Wij willen, ja, dat is moeilijk, maar het gaat erom van, kunnen we op de thema's die voor u belangrijk zijn, kunnen we daar wat winnen. En dat gaat onder onderwijs, zowel als... Onderwijs wil je hem ook, hè? Dat klopt. Wethouder voor hebben. Wil je hem die dan zelf ook invullen als je hem in het college komt? Nou, het is wel een belangrijk onderdeel, dat is wel helder. Maar het is meer de doelstelling, hè, van, dat wij vinden voor Hinnewiet misschien zo goed kepen groen. En dan komt er wel een bedrijf, nou is het van, kist de meeskenleverie. Hebben wij de arbeidskracht? Hebben we de opleidingen. En dat is gewoon wat we zeggen van, nou ja, als het van werk was gaan, dan moest ik goed voor onderwijs gaan. Ga je wel praten met die Dynam? Nou, we hebben ook al gefeliciteerd en we hebben samen dronken, maar dan houdt het wel op. Maar Dynam is D66 eigenlijk een serieuze kandidaat, een serieuze partner. Je probeert natuurlijk bij de samenstelling van het nieuwe college natuurlijk zo goed mogelijk te sharen naar de uitslag van de verkiezings. Er zijn een paar duidelijke winnaars. D66 is daar natuurlijk een van de belangrijkste van. En dan kun je net om elkaar heen. Nou, dan word je wel, denk ik, maar in gesprek komen. Al is het maar voor de bühne. Wij zullen, nee, dat is net alleen voor de bühne. Wij zullen eerst in een fractie, want we hebben nog niet maar praten met de fractie. Daar zullen we eerst de balans opmaken en een analyse Maar wat maken. denk je jezelf? Nou ja, we gaan morgen met het presidium om tafel. Daarna is er een passenconferentie om te zien hoe wij starten, welke informateur er belangrijks komt. Dus al, hè? Je bent al heel vlug, want Ja, het we van gaan morgen gaan we al met de hele RIE om tafel, in ieder geval met de fractievoorzitters. Om te zien wat het proces wijzen moet en met wie we de onderhandelingen starten. En wie de bijgelijkste informateur worden moet, die te verkennen gesprekken doet met de partijen. Ik reken met het feit dat D66 dus een partij is die nou verdubbeld is. Paul GroenLinks, weet je het nou maar toch, hè, maar CDA natuurlijk erbij. Ja. Die had een set van Is het dan ik voor hem dan normaal dat je hem denkt van we beginnen maar de winnaar? D66 dus in dit geval? Nou, er begint mooi een aantal partijen tegelijk te praten waarvan we morgen bepalen moeten wie dat precies binnen. Maar je verwacht wel een uitnodiging, denk ik. Nou, de vraag is eigenlijk van wil ze nog terug in het zittende college? Dat is voor iedereen een belangrijke vraag. En ja, dan vind ik de grootste partij wel duidelijk in wijzen of ze dat willen of niet. En wat breng je hem dan? Wat onderskiert je hem als D66? Ik denk dat we een progressief liberaal gelood hebben en dat gaat uit van de vertrouwen. Maar heel concreet, ja? Nou, dat betekent van hoe de rol van de oerhiet verhoort. En we kunnen net alles meer subsidiëren. Het is meer, dat is de gelegenheid jou, de faciliteiten dat mensen zich ontwikkelen. En dat is D66. En ik denk dat Lauwert dat nodig heeft. De landelijke invloed natuurlijk, hè, van Pechtold hebben han. Ik misschien wel de aanname dat VVD'ers nou net met VVD stemmen, maar toch ik van een paar D66. Hè. De oude fjouwer hier heb ik in het college, of in Rier zitten. Jo zit ik als Rier zit erin. Wat hij hem dan de oude fjouwer hier zien dat je met dat doch en wat kan je hem daar in het college in vertalen als je hem daar komt? Even kwartje, want we moeten weer terug naar de andere gemeentes. Nog even kwart. Nou, het zijn de lietse dingen. Geen onnodige regels. Vertrouwen Jan aan de ondernemers. Vertrouwen Jan aan buurthuizen. Dat ze zelf inkomen kunnen verdienen. Het zijn lietse dingen west loslist als oerhiet. En dat is D66. Oké. Tjerema, Dynam, Tiegetank van je komst naar de studio. Wij gaan gauw terug naar de gemeente Jereveen. Het Jereveen krijgt ook een pad van de gemeente Waasterhim. Er komen 5800 inwoners bij. In totaal komt het inwonertal nou op zo'n 50.000 mensen. De Rier van het Jereveen moet lastige knopen terughakken. Plannen binnen de wol, maar de gemeente zit op zwart zeer terug net verkochte bedrijfsgroen. De gemeente stiert toen een financieel taffe sjog van de provincie. Elke euro die de gemeente uit Jan wol moet goed kaart worden. Kunnen dus geld stutsen worden in Tialf en Oregrutte verschennings of moet de gemeente de hand op de knip houden. Grutte winnaar is ek in Jereveen de PvdA, hoewel het aantal zitten maar 8 stabiel blijft. Weenst weer van gemeentebelang, CDA, FNP en D66, wils VVD, GroenLinks en ChristenUnie gelijk blijven. Aan tafel Kobi van der Laan, listloeker van Vierwooi, de grootste partij, de PvdA, en Sibren Siebenga, wethouder van de VVD, de oude fjouwer hier. Ja, het college had het de laatste fjouwer hier behoorlijk voor de kiezen gekregen op het Jereveen. Crisis, financieel zit je hem in Zwierwaar. Is het eigenlijk net verwonderlijk dat je hem daar als partij eigenlijk helemaal net op oorrekken binnen? Siebenga?
verwonderlijk ook niet zeggen, maar ik ben er tevreden hoe dat het niet gebeurd is. Want dat kan ik me voorstellen, maar dat is toch haast een... Maar wij hebben wel een eigen verhaal, maar wij bedoel ik natuurlijk ik de Partij van de Arbeid en de VVD, wij al op meer dan wel het nodige dienen. En met name op het met van werkgelegenheid hebben we dus maximaal inzetten om bedrogen Heerenveen te halen. Van de ene kant om jouw kilometers te verkepen, maar van de andere kant om werk van mensen te genereren. Nou, dat is dus aardig gelukt met binnenhalen van de Zuivel. De Zuivelfabrieken, Iwer, van Terra. Dat levert werkgelegenheid op en dat soort feiten heb ik uitvinden. We zijn bezig dus met minder regelgeving. En minder regelgeving, dat spreekt meestal ik om. Ja. Minder regels dan een bezuinigingsopgave van size FTE's binnen de ambtelijke organisatie realiseert. Maar de VVD is qua zitten al jaren gelijk bleun. PvdA is ook riant, hè, 4 worden de grootste partij, zei ik al. Want de PvdA heeft hele trouwe stemmen op het Heerenveen, hè? Ja, klopt. Maar ik heb ook wel het gevoel dat we er nieuwe stemmers bij krijgen. Want de mensen die schoten me wel aan op straat en die zeiden van Kobi, ik heb nog nooit op de Partij van de Arbeid gestemd, maar jij krijgt mijn stem. Dus dat vond ik ook wel een mooi, opmerkelijk signaal. En ook jongeren. We zien ook een aanwas van jongere kiezers. En die zich ook aanmelden, lid worden, actief zijn. Dus ook de wijk ingaan. Dus dat vind ik ook een hele mooie ontwikkeling. Maar toch dat je hem nou liet blowen, dat is ik wel opmerkelijk. Je zegt, we hebben banen gecreëerd, we hebben bedrijven in onze gemeente gekregen. Maar hier ben ik een college dat onder tafelzorg van de provincie stiet. Trouw dat groenbeleid, je kan de groen net kwijt, het is crisis. Dus je zit in miljoenen schuld. Dat hier natuurlijk ik wijs. En dat de kiezers zei van nou... Daar rekenen we zo wel op. Nu ook een landelijke verhaal ik nog. Maar we hebben ons daar niet achter verscholen. Hè? Toen duidelijk werd dat het lastig werd met de grondverkoop, hebben we ook meteen het verlies in 1 keer genomen. En in 1 keer 80 miljoen afgewaardeerd. Nou, dat resulteert op dit moment in een negatief eigen vermogen van 25, 26 miljoen. Maar vandaag is ook bekend geworden dat we dat ook alweer kunnen terugbrengen naar 17 miljoen. Dus we hebben ook meteen de boel aangepakt. Hè? De afgelopen jaren fors gesneden. Dat ook iedere keer goed gecommuniceerd, maar ook gekeken van wat vinden we wel nodig om te behouden en hoe hou je Heerenveen ook aantrekkelijk, hè, voor die nieuwe bedrijven, maar ook de voorzieningen voor mensen die een smalle beurs hebben. Nou, die verkiezingen en dan maak je natuurlijk de komende 4 jaar hier daarin uitlezen. Hoe dreig is het dan voor hem om te zeggen van dat wat we dan, had je hem toch zag volle schulden hebben, want eigenlijk kan je alleen maar saneren. Nou, toch? Saneren, dat vind ik een fout wut. Wat je dwamen, dat is de fjouwen en de meters die je hebt, proberen te slieten op een positieve manier. Dat betekent acquisitie op bedrogen, daar hebben we het prima ambtenaren voor. De bezuiniging wat de VVD betreft, ik absoluut net op acquisitie. En we zullen in de wenningbouw nog het nodige van krijgen om meer fjouwen en de meters te verkepen in wenningbouw. Daar hebben we echt nog een opgave in. Wat betreft de roel is met de wenningbouwcoöperaties, het is met al op meer en ik nog het nodig op smieden. Die hebben een hoop bouwt in Heerenveen. De particuliere sector, dat is Krekels in Orengemeentes, is net optimaal, bepaald net. Squatterwaard hebben we dus nog een hele grote fjouwkermeters die aan de man gebracht worden moet. En daar ben we nog wel in hoe is, dus met particuliere investeerders, grote bedrogen, bouwbedrogen, op de schema die zelf dwang kennen. Dat we een oorregie daarop krijgen. Nou, dat is een opgave voor de komende 4 jaar hier. En daarin hebben we net voor wij. Ja, maar je hebt een parallel aan de regering, hè? Het landelijk beleid, PvdA, VVD. Ja. Daar ben je echt net op afstraft. Nee, dat was wel een zorg, omdat alle opiniepeilingen, het is een wonder daar op het de barometer, die gaven allemaal aan van nou, dat komt bij jullie op de uitslag terecht. Maar we voelden eigenlijk al op straat, we hebben een heel intensief campagne gevoerd, dat het goed zat ten opzichte van 2010. Ik heb de campagne meegemaakt in 2006. Nou, dat was helemaal positief. Hè. Toen kwamen we eruit met 12 zetels. Ja. 2010 was minder. En toen ging het ook niet al te best voor onze partij. Maar toen kwamen we wel op 8 zetels uit. En het gevoel van 2010 had ik wel op straat. Dat mensen toch heel nadrukkelijk aangaven wel of niet. En ja, een beetje rekening gehouden met 6 tot 8, maar gehoopt op 8. Ja, en het is zelfs nog meer geworden, procentueel. We zijn licht gegroeid. Wat ik hem zei, dan ging we al verder, PvdA en VVD. Zo'n de kleur van de strop, daar zie je al een beetje toenadering. Want je in de laatste tijd in de blauwe strik. Ik heb al 2 weken behoorlijk op het blauwe strikken voor hoor. Ik zei nou, betreft optreden met mijn collega Van der Laan, ik doe er eerder stropdas voor. Waar wit. Want jou had natuurlijk het stuur in handen als Partij van de Arbeid. Dan is de VVD maar fjouwer, gemeentebelangen en CDA is ik roeit naar fjouwer. Het CDA wil heel graag.
Ken die dan het plaak dan innemen van gemeentebelangen? Of we toch even formeren slaan aan deze tafel? Ja, wat we nodig hebben is een stabiel college, hè, want we gaan een lastige tijd. Meer is maar gemeentebelangen, want de heim natuurlijk de oude fjouwer hier nog wat maar te stellen. Dat was niet altijd even makkelijk de afgelopen periode. Dus we gaan die gesprekken nu voorbereiden. We gaan de partijprogramma's naast elkaar leggen. En we beginnen. Of dat heim op hoofdlijnen wel gekeken, hè, maar je kijkt natuurlijk ook van wat is de uitslag. Daar moet je ook rekening mee houden. En wij beginnen maandag met eerste verkennende gesprekken. Dus, ja, dat is een politiek correct antwoord zelf. Maar je wil heel graag. Je wil graag weer fjouwer wethouder juist te zijn. Ja, dat heb ik juist te zijn. En ik heb gezien dat er een fatsoenlijke portefeuille in zit. Dan is het wel bereid om wethouderschap te doen. En ik heb de portefeuille ruimtelijke ordening en milieuvergunningen zitten alle om fjouwer hier mijn protten nog dienen. En ik een protten geerwerken met mijn collega Van der Laan, die heeft economische zaken. En op die manier hebben we de bedroeging die en echt, dat wil ik nog eens benadrukken, op een hele goede manier faciliteren kent. En we hadden het verleden week aan. Toen bezoek weer van de heer Rutte, de minister-president, die had het ik als bijzonder derde het aan je wat de bedrogen derde vertellen en wie onder indruk is maar van de Heerenveense aanpak. En dat ben ik best een beetje gerust op. Dat snap ik wel, maar toch heb je hem helemaal geen geld om u te gaan. Nee, we hebben geld moeten ja, maar op de manier van slim werken naar de bedroeging, daar kan je wel een protte binnen hebben. Maar toch zie je, als je bij een trok in, ik wil maar dilemma's te maken krijgen. Je steent van de minima, van cultuur, je steent van lege lessen van bedrijven, dat kan natuurlijk confronterend. Maar wat bindt is dat we allebei gaan voor werk. Dat is hartstikke belangrijk. Hè? Ook om uit de armoede te komen heb je gewoon een fatsoenlijke baan nodig. En vanuit de VVD hangt daar ook een eigen verhaal aan. Dus daar zitten wel de aanknopingspunten. En die samenwerking is de afgelopen jaren inderdaad buitengewoon goed gegaan. Nou, dat is de moeite waard om te verkennen of we dat kunnen doorzetten. Dus dat is al een aanknopingspunt. Maar er liggen ook nog andere punten natuurlijk in die programma's. En daar moeten we het ook nog met elkaar over hebben. Oké, ik wil dit blokje oren, jongens. Want er zit weer een orengemeente die zit op te wachten, op hielen. Want als Tiegetank van je komst naar de studio. Want als laatste nog naar de situatie in de Nijgemeente. En dat ben de Frieske Marren. De Frieske Marren is een nieuwe gemeente die ontstiert door de geervoeging van Lemsterlans, Kastelaan en Gastelaan-Sleert. De gemeente telt 51.000 inwoners, de jouwer wordt het haatplak. Het is een echte plattelandsgemeente. De belangrijkste kwestie is het op peil houden van de leefbaarheid in de 51 dwarpen. Kunnen de dwarpskwalen iepen blauwen? En hoe komt het met de dwarpshuizen en het iepenbier vervier? Het toerisme is de belangrijkste inkomstenbron. Maar al worden de lapengeer smieten, er moet 9 miljoen bezuinigen worden. Een drege opjefte van de FNP die maar nog zitten de grootste partij in de nieuwe Rie wordt. Kreeg Boppe het CDA maar 8. Nijkommers GroenLinks en NNP, Nieuw Politiek Peil, komen beide maar 1 zit in de Rie. Ons coach Gerrit de Vries, listloeker van de grootste partij in deze gemeente, de FNP. En Frans Veldman, listloeker van het CDA. Ja jongens, even een oerdooi van Juster, want de FNP en het CDA zijn 4 de grootste partijen in deze gemeente. Dat lijkt ik wel een beetje in de lijn der verwachting. Maar hoe komt het eigenlijk dat je met zo goed doggen in die gemeente? Nou, kennelijk hebben wij inderdaad een programma viert wat de mensen kunnen aanspreken. Is dat het? Nou, we hebben een hele actieve campagne viert. We hebben met name uw team, want we het elkaar hebben die vanzelf op een hele positieve manier proberen naar boeten te komen. En wij merken dat het enthousiasme ik echt omsloeg op een bepaald moment bij de mensen. En dan kregen we een hoop reacties daarop. Waarom? Dat ze zo'n, god wat een leuke enthousiaste groep hebben hier. Ja, het is zelfs een enorm grote nieuwe gemeente. Hè. Het is ook een beetje een dwongenhoudelijk. Dus Lemsterlans, Kastelaan en Gastelaan-Sleert. En Jim had er nooit echt als FNP vast onder van West, hè? Nou, dat is net helemaal weer. Wij hebben, tenminste als FNP's Kastelaan, ben we altijd voor de fusie West. Toch wel? Ja. Maar van, we hadden wel in het begin wat moeite mee gehad, maar op een gegeven moment hebben ik wel inzien dat het zo net cool. We krijgen zoveel taken van u Den Haag op ISA, dus dan is een fusie eigenlijk onvermijdelijk. Ja, maar zo de grootschaligheid van deze nieuwe gemeente net misschien nog een probleem willen kennen? Nou, dat denk ik net. We hebben in deze oude week in de campagne binnen we langs alle dwarpen West en dat. Ik heb wel het gevoel dat de binding met de dwarpen en de stad dat het heel goed is. Ja, want 50 dwarpen in totaal hè, in deze gemeente. Hoe beloeken je hem? In stad, Sleert. Hoe beloeken je hem elke keer? Als je het doel is straks om de lijn in een grotere gemeente kwaad te houden. Als voorbeeld hebben we daar heel goed jongen van hoe Zuidwest-Friesland dat oppakt. Het, want ja, dat is zelf nog een... aanspeelt denk ik, hè, vind je hem toch ik wel soms. Want ik ging alles goed.
Nou, een angstbeeld. Ik moet zeggen, de manier zodat zij inderdaad met de dwarpen omgaan en hun dwarpenbeleid zouden ze dat vormjoen hebben met dwarpencoördinatoren. Dat hebben ze heel goed oppakt en je merkt dat het in het dwarpen heel goed aanslaagt. Nou, wij hebben inmiddels 4 dwarpencoördinatoren aangesteld. Die hebben inmiddels al hele goede contacten met de plaatselijke belangen onder oren en ik met orengroeperingen binnen dwarpen en stad. En ja, merkst op die manier kerst de lijn en kwaad houden naar de gemeente. En ze hebben gewoon een duidelijk aanspreekpunt. En dat is heel belangrijk. Ja, het lijkt het wel dat je hem als 2 partijen 9 en 8 zitten. 9 van FNP, 8 van JM, CDA. Wat er gebeurt in Nederland, in de rest van het land, je bent heel stabiel. Hè? FNP, je bent al heel groot in Kasteland, Gastelandsleert. Lemsland win je mooi de grootste, maar gemeentebelang natuurlijk dat je bij hem kwam is. Gemeentebelangen is bij u kwam. Die wie in Lemsland het grootste, naar FNP in Gastelandsleert en in Kasteland wie een de grootste. En dat kerst ik van nou jongetje 84 cent dat we steeds wat groter worden. Dat is een hele stabiele factor. Ja, maar hoe meer het zinstander natuurlijk in Den Haag is, dan is in de regel een van de wetten in Friesland, dan groeit de FNP. Ben je dan tevreden met die jongen zitten? Want je kennen eigenlijk als je Biden wil regeren, hè? Dan heb je een meerderheid. We hebben, dat is dat een optie van je? Dat je hem zegt van, nou, hoe ik een tweede partij bij... we doen het om als je Biden, we weten wat volgende keer, hè? We regeren ik al, dat we te gebruiken in Kasteland, in Gastelandsleert. Is dat een optie voor je? Nou, we horen alle opties in. Tuurlijk. Ja. Dat is politiek correct. Ja, maar nou eerlijk. Nee? Ja. Nou, ik denk in deze nieuwe gemeente, maar alles wat op je aankomt, we moeten een dikke 9 miljoen bezuinigen. En dan denk ik dat je dat zo rietsbreed mogelijk oppakken moet. En dan is een brede coalitie net uit te sluiten. Ja, wat vinden de meesten ervan? Dat je deze gemeente 9 miljoen euro bezuinigen maakt? Als je er straks gewoon hele duidelijke keuzes maken worden, waarbij ik en een oreninrichting moeten van je eigen financiële systeem. Nou, maar neem eens één belangrijke keuze. Nou, de discussiepunten die er zijn, er liggen 140 voorstellen. Daar we praten over vanzelf het openbaar green, want dat is altijd een van de eerste dingen waarover praten wordt. Maar ik al je takenvermindering wat plak vind, wat ik ten koste geeft van een stuk ambtelijke organisatie. Daarom wij om een lemmer, bij de lemmer? Daarom wij op alleen maar, ja, dat wordt vaak als voorbeeld neer, maar dat is geen oplossing voor een structurele bezuiniging, want dat is een eenmalige uitgifte, wat ja, dus net een structureel elke jaar in de boeken stiert. Maar het is wel een keer lekker 3 miljoen. Dat is voor één hier kan je dat erin boeken, maar alle jaren daarop zit je nog met hetzelfde probleem. Dus je moet een structurele oplossing hebben. Nou, dat betekent dat ik rondom de subsidies, van ja, zijn subsidies nog daadwerkelijk noodzakelijk? Of kunnen we dat op een andere manier inrichten? Ja. Nog één punt wil ik even oorsnijden als laatste van dit blokje. Want bij hem in Friesland wel de heegste opkomst. Eigenlijk, hè? Maar toch maar dat zeer van. Hè? Dat bij Sam beetje meesken echt daadwerkelijk naar de stembus gaan. Ja, ik vind het gewoon jammer dat er zoveel mensen thuis blijven. En je zou ik wel graag weten willen waarom de mensen thuis blijven. Hebben ze geen vertrouwen in de politiek? Kennen het ze niet schelen? Wat denk je wel? Ja, ik denk, misschien is het ook wel de trend, omdat het in Den Haag natuurlijk net gaat, al de meeste mensen willen, dat ze dan ik denk van ja, nou ik kan wel stemmen, maar de beloftes die in Den Haag binnen, die komen ze net naar. Ik zou het net weten. Nee, we zullen er met de analisten verder over praten. Tegen voor je komst naar de studio. Want vanzelfs wie juster bij de verkiezings van de nieuwe gemeenterijen die het opmerkelijk goed scoren. En eens vielen alle partijleiders haar een beetje een winnaar. Zelfs de verliezers. En dat net sinds een schrale opkomst van correct 40%. Waarom hij net stemt? Ik zit maar met mijn knibbel, dus ik ben net zo mobiel. Ja, we zijn hartstikke tevreden, want het is een fantastisch resultaat. En we gaan nou van 11 naar 12. Dat is een geweldige uitslag voor u, dus ik ben uiterst groeven. Nee joh, ik zeg heel eerlijk, het boeit me net te vallen. Ik ben aan de ene kant wel blij dat die scheur, u is net een hele scheur in de broek oprennen die hem heeft. Aan de andere kant natuurlijk hebben wij toch, hier we toch wel een beetje rekenen op wat meer. Tussen die Duitsland weer wel hoger qua stem. Dan fjouwde je alleen maar een leger opkomst. Dus dan wordt dat betreft goed. U kunt zich voorstellen dat wij voor deze verkiezingen wel een beetje bezorgd waren. En als wij dan maar 1 zetel verlies hebben, dan staat voor u een zeer tevreden lijsttrekker. Ik zal eerlijk zijn, ik ga er nooit stemmen. We zijn niet de partij om bij de pakken neer te zitten. We gaan ervoor, we ook zeker de komende 4 jaar. Ik denk dat er een goede fractie staat. Ik mag eerlijk zeggen dat... Poeh. We willen al hier het beste voor Lauwert en voor de dwarpen, maar er moet nog heel veel gebeuren. Dus dan moeten we de komende weken maar goed te praten.
Dus dit is de uitslag waar u het mee moet doen. Aan tafel Sjeer Kuiper, hoofdredacteur Nederlands Dagblad en bestuurskundige en tevens vriend van de show, Rieks Ozinga. Heren, tegen welkom hier in Bient. Ja, er zijn een paar dingen die het echt opvallen. Allereerst die opkomst, die het echt dramatisch leeg is. Heb je hem daar een antwoord op? Wat is de oorzaak? Ja, de oorzaak is gewoon de burger die thuis blijft. Ja. En dat is, anders moeten we het niet maken. Dus we moeten niet de politiek de schuld gaan geven. De mensen die het kennelijk niet belangrijk vinden om hun democratisch recht uit te oefenen, die laten het hier gewoon afweten. En wat ze daar dan ook voor een reden bij verzinnen, ik vind het zelf een kwalijke zaak. En ik vind dat de politiek best heeft gedaan om de afgelopen weken toch in beeld te komen. Wat niet makkelijk is in een periode dat de rest van de landelijke media zich eigenlijk niet bezighouden met de raadsverkiezingen. Je bent in deze tijd echt overgeleverd aan de lokale media, aan de regionale media. Goed dat jullie er zijn. Dat jullie de mensen tenminste het bewustzijn bijbrengen van mensen. Er staat wat aan te komen. Er moet gestemd worden straks. Ja. En als mensen dan toch thuiskomen, dan is er niemand anders schuldig dan degene die thuis blijft. Ja, Rieks, dat vies ik van alle partijen, alle politieke partijen hebben er alles ondien om de mensen naar de stembus te krijgen? Ja, ik heb vooral uit Leeuwarden veel meegekregen. En daar zag je inderdaad een campagne met veel beweging. Er was trouwens ook best wel wat landelijke aandacht voor het feit dat er alleen maar hier verkiezingen waren. Nou ja, in en Alphen aan de Rijn, maar goed. Hè, dat is... ja, ik ben het ook wel eens met het feit dat je die kiezer de schuld kan geven voor het feit dat hij niet gestemd heeft. Want ook precies zelf wekken, hè? Bij een verkiezing, bij een ik sta in bureau. Tegem. Ja, in Tegem. Nou, ik moet zeggen dat de opkomst daar nog wel redelijk was, uiteindelijk. Maar, je wint te letten hier, toch? Ja, er was een slotje niet aanwezig. Ja, maar ik vind wel, ja, in het moment er is goed campagne gevoerd. Ja, de opkomst die valt tegen. Maar ik vind we onze ogen ook niet moeten sluiten voor het feit dat we in Friesland vanaf 86 al zien, hè, dat de opkomst van 80% nu naar in Leeuwarden 40% aan het gaan. En nog net iets, hè? Daar is iets meer aan de hand, denk ik, alleen dan een luie kiezer. Ja, precies, want dat zoekrechts is. De luie kiezer, de kiezer die kan komen, die komen net, dat kan je ze verbieden. Maar aan de andere kant, met de politieke nooit zwaar een meisje, dat er heel iets minder mensen komen. Ze slag je er dus net in om hun boodschap naar voren te brengen. Of slimmer nog, de kiezer heeft geen vertrouwen meer in de politiek. En dat ze daarom zeggen van, het maakt het dan natuurlijk wel weer door. We komen net, hè. We zag ik die een vandaag enquête, daar kwam niet naar voren dat 26% van de mensen al die stemmen mochten hier op de PVV, hier in ze dienen. Ja. Nou, die doet nog net mij, maar dat is natuurlijk wel een teken dat het protest of wat dan ook. Nou ja, dat kun je er inderdaad uit concluderen in Friesland. Maar kijk, ik heb me er altijd aan opgetrokken. Ik ben jarenlang verslaggever in Friesland geweest. En ik vond het altijd mooi, van Friesland had een hogere opkomst dan elders. In Friesland lagen de zaken ook altijd significant anders dan elders. De uitslagen waren hier altijd echt afwijkend van het landelijk beeld. Dat relativeert tegelijk ook de uitkomst die we hier vandaag natuurlijk hebben. Partijen als CDA en PvdA, die hebben in Friesland echt een ander gezicht, een andere mentaliteit dan landelijk. En landelijke kopstukken die nu denken van, we hebben het toch nog goed gedaan in Friesland, het CDA, dan denk ik van ja, maar vergeet niet, het CDA Friesland is gewoon een heel andere club dan landelijk. En Hoe kan dat dan? Hoe kan dat dan? Dat het zo oorzaak is? Nou, laten we een beetje trots zijn. Dat heeft te maken met dat we gewoon een eigen mentaliteit hebben. Gewoon stugge Friesen. Een eigen cultuur hebben. Dus ook een eigen politieke cultuur. Ik heb altijd van genoten om verslaggever in Friesland te zijn, waar provinciale en lokale politiek meer leeft dan waar dan ook. Ik ben ooit verslaggever geweest in Gelderland. Daar leefde dat totaal niet. En Friesland heeft wat dat betreft toch nog een... En des te zorgelijker is het dat zelfs in Friesland, waar toch echt nog wel het belang van de raadsverkiezingen tussen de oren zit bij de mensen, want veel mensen kennen hun plaatselijke wethouder, dat zelfs daar die opkomst zo laag is. Ik denk dat als je nu lokale verkiezingen alleen gehouden had in een willekeurige Gelderse gemeente, dat het nog dramatischer was. Maar komt het niet net omdat ze nou wel die landelijke kopstekking een keer hinnen, of dat hij hunzelf ombieden kent natuurlijk ik. Want dan is het geen landelijke verkiezing, maar ze mooi zit op die manier wel landelijk. Ja, nee, kijk, die kopstukken die zorgen ervoor dat er in ieder geval nog weer belangstelling is voor het feit van, er zijn verkiezingen. Maar ik geloof niet dat de mensen nu, dat de CDA'ers in Leeuwarden, dat die op Sibrand Buma hebben gestemd. Die kennen Thea Koster. En hetzelfde geldt voor die PvdA. Henk Dijnem, dat is niet iemand die op de slippen van Diederik Samson nou een goede uitslag haalt. Diederik Samson mag dankbaar zijn aan Henk Dijnem dat hij hier gewoon een goede lokale politiek neerzet, waardoor de PvdA het goed doet. Ik wil ook nog even een oppunt omsnijden, Andries. Want dit is mijn grote belangstelling van nu Den Haag, zelfs Sjoen naar Friesland. Maar wat kiezen je nou mooi? Nou, een goed gevoel aan overhouden, denk ik. Ja? Maar dan houdt het ook wel op.
Ik ben het er ook wel mee eens hoor. Je kan wat er in Den Haag gebeurt niet vergelijken met wat er in Friesland gebeurt. Hè. Die uitslagen zijn ook altijd anders, inderdaad. En bepaalde partijen toch ook net mooi, hè? De PVV, precies, de dus het vertekent het beeld ook wel Plus. enorm. Hè. Die percentage voor de PVV, maar inderdaad neem de SP bijvoorbeeld ook. Hè, die het momenteel toch ook wel wat beter in de peilingen doet dan de Partij van de Arbeid landelijk. Nee, dus ik denk dat het enige wat bijvoorbeeld Diederik Samson hiervan over zou kunnen houden is een heel goed gevoel. Een leuke avond, een goede campagne. En met een goed gevoel naar Den Haag toe gaan. Maar ik geloof dat is niet te vergelijken met elkaar. Wat ik trouwens opvoel, die Diederik Samson, die wie juist als jenige nog echt om het campagne vieren, hè? Dat is toch eigenlijk een beetje not done op de verkiezingsdag? Een beetje dat de Partij van de Arbeid er echt alles om dienen had om die mensen naar de stembus te krijgen. En natuurlijk op de PvdA stemmen te litten. En van Samson zit er natuurlijk een belang in dat hij, ik wil dat het een beetje op hem uitstraalt. Ik al giet het om heel andere thema's als landelijk. In 2010 is Agnes Kant, toen nog oudtreden van de SP, toen de gemeenteraadsverkiezingen in 2010 van haar partij min uitvoer. Dus ja, dat hier van Samson natuurlijk, ik zag in. Het mechanisme werkt toch ook zo hoor, dat als politici zeggen altijd van ja, peilingen zijn maar peilingen en de echte peiling is een stembusgang. Nou, gisteren was een stembusgang. En ondanks dat er maar relatief weinig mensen stemmen als je naar het landelijk beeld kijkt, je kon inderdaad zien dat alle partijen, het CDA ook, D66 ook, toch behoorlijk hun best hebben gedaan om ervoor te zorgen dat die stembusgang ook een goede uitstraling zou hebben. Het is heel belangrijk voor het moreel van de troepen. Al die partijen die hebben een heel een campagneapparaat waarvoor dit eigenlijk een soort generale repetitie is voor de raadsverkiezingen in maart. Ja. Nou, die mensen die zijn hier allemaal naartoe geweest met hun bussen en hun flyers en hun toeters en bellen en zo. Want wij zien dan alleen Buma, maar je moet eens zien wat voor mensen daar omheen zitten. Ja. En die mensen, daarvoor is het heel belangrijk voor hun moraal, zeg maar, dat ze het hier een beetje goed gedaan hebben. En ik vind het wel schandalig dat je er bijvoorbeeld, ik zag een beetje voorbij komen van nota bene Roemer, die zich optrok aan deze verkiezingen. Ja. Dan denk ik van nou, als er nou één partij is die zich dood moet schamen, want ze hebben hier de vorige keer hebben ze hier 2 zitten gehaald en vervolgens in Friesland is de SP gewoon helemaal uit beeld verdwenen omdat ze er een potje van maken. Ja. En nog slaagt hij erin om een tevreden grijs te trekken. Nou, dat is echt ongepast. Want dat is natuurlijk wel interessant als je Samson meer en die zei het nou van ja, dit is een goed resultaat voor de PvdA. Maar de landelijke verkiezingen van de Tweede Kamer, hier de SP de laatste keer 11% van de stem. Hè? Mm-hmm. Dus ja, maar duidelijk wees dat die vooral dan van die PvdA-hoeken komen. Dus ja, in hoeverre is dit betrouwbaar van Samson? En Paul GroenLinks, dat is natuurlijk ook beschamend dat die hier een slecht resultaat neerzetten, terwijl de SP er niet is en de PvdA op het ogenblik landelijk in de regering en dus ook niet op rozen zit. Dus, ik wil Rieks nog Injewut, hoe zullen we dus in Injewut deze gemeenteraadsverkiezings typeren kunnen? Is er Injewut voor? Voor mij zou het verrassend zijn. Verrassend? Sjerk? Ja, toch wel een beetje een opsteken voor lokaal democratisch gevoel. Andries? Ik zou zeggen teleurstellend, want ik zie vooral naar de opkomst. Dat is toch iets wat hing je bloot? Ja, ik denk dat een opkomst van nog geen 40%, dan mag je echt wel zwaar maken van hoe komt het de volgende keer? Ja. Wat is de tendens met Trosset? Want hoe legitiem ben je dan uiteindelijk nog? Dat vind ik wel heel teleurstellend. Ja, en dat is in maart, hè, zullen we dat zien. Heren, Tiege, dank voor je komst. Want het wie juist er ook nog de dag dat er een Auski naam waard van Waasterhim. Het wie zelfs reden voor de Belgische televisie om naar ter hinne uit te reizen. En burgemeester Tom Baas, die de Vlamingen daarin het volgende aanbod. Op 1 januari staan er 4 mensen op straat en dat is de burgemeester en 3 wethouders. En die zijn dan broodeloos, dus ik zou willen oproepen als er in België nog ergens een plek is, wij zijn beschikbaar. Als collectief. En dan zag je deze extra lange uitsturing van Bint. Volsluit dus in het rand van de gemeenteraadsverkiezings. Vanavond nog een hele gezellige jongen. Dag.